De psalmen. Psalm 28 van David. On jou, Heere, roep ik, mijn rots, blijf net doof voor mij. Oors, als jou net mij sissen willen, word ik gelijk mij dit in het graf wijsdenken. Harkje naar mijn loede roep, nood ik on jou kriet om help, nood ik de handen uitstek naar het allerhoogste van jouw tempel. Rijg je mij net mij de zoenders aan de kant, mij de kweermeesken die mooi mij haar nijsten ompraten, maar dit op kweer uitbinnen. Jou haar leen naar werken, naar het kweer dat ze uitrochten hebben, en naar wat haar handen dien hebben. Liet ze haar trekken thuis krijgen, want ze slagen de dieren van de Heere geen acht, de grote werken van zijn handen. Daarom zullen haar del breken en net opbouwen. De Heere is heeg te prijzen, want hij had mijn lood gerop wel jet. De Heere is mijn kracht en mijn schild, mijn hart is wis van hem. Ik krieg help, nou jubelet mijn hart, en mijn lied wil ik hem loofje. De Heere is de kracht van zijn volk, hij is hart en heil voor zijn Messias. Red jouw volk en zegen je jouw erfdeel, hoed je en draag ze ont in eeuwigheid. Psalm 29, een Davidspsalm. Jou de Heere hemelmachten, jou de Heere glorie en kracht, jou de Heere de ere van zijn namen, vol voor hem del in heilige pronk. De stem van de Heere boppe het wetter, de geweldige God lit het tongerje, de Heere boppe het wetter weet, de stem van de Heere mij alle macht, de stem van de Heere in alle pracht, de stem van de Heere spjolt de cederbjemmen, zelfs de ceders van de Libanon spjolt er. Als een keltje lit er de Libanon hippe, de Syrian als een jonge bolle. De stem van de Heere sproeit vlammen. De stem van de Heere lit de woestijn beefje. Beefje lit de Heere de woestijn Kadesh. De stem van de Heere lit de reen kelje en schielt de bjemmen in de bosk. In zijn paleis roept alles ere. De Heere troont boppe de vloed, zo troont de Heere, voor eeuwig koning. De Heere mij kracht aan zijn volk aan, de Heere mij zijn volk, zegen je mij vrede. Psalm 30, een psalm, een lied bij de tempelwijing van David. Heeg wil ik jou zetten, Heere, want jou hebben mij omheeg hellen. Jou gunden mijn vijanden geen wille om mij. Heere, mijn God, aan jou roep ik om help, en jou hebben mij beter maken. O Heere, jou lieten mij uit het derde rijk verriezen. Jou joegen mij het leven, doet ik in het graf zonk. Zong de Heere een lied, jemme, zijn geestelingen, loof je zijn heilige namen. Want één eeuwig dwort zijn grimme, maar een leven lang zijn gunst. De jongens giet het schreeuwen de nacht in, maar de oren mons is der gejubel. In mijn zwaar lezen stocht ik, nooit zal ik wifkje, o nee. Troch jouw gunst wie mijn berg wel vastzet, Heere, maar doet jou mij de recht keren, wie ik mijn riet tenijn. On jou, Heere, raap ik, en ik vrege mijn Heer om genade. Wat winst hebben jou van mijn deer, als ik del zing diep in het graf? Ken stof jou soms loofje? Ken dat soms vertellen van jou trouw? Heere, hartje, en jou mij genade, wees jou mij, Heere, een helper. Jou hebben mijn klein in doensjen verloren, jou hebben mij de rouwklein uitlutsen, en mijn vreugde mij begudde. Dat, nou zong ik jou van herten mijn psalmen, en haat er net weer mij op. Heere, mijn God, eeuwig zal ik jou loofje. Psalm 31, van de dirigent, een Davidspsalm. Heere, bij jou heb ik taflecht zocht, liet mij nooit weer voor schande staan. Red mij troch mij rug te dwaan. Haat het eer naar mij, breng mij mijn gauwens bevrijen. Wees mijn beschermende rots,
een bergvesting om mij te redden. Want mijn rots en vesting binnen jou. Om jou namme Heere, wil mij leiden en weidje, wil mij uit het net wijhelje, dat ze te moek van mij spant heen. Want jou binnen mijn skoele, in jou hand betrouw ik mijn libben. Jou keep je mij vrij, Heere, trouwe God. Jou haat je vereerders van netige aangoorden, maar ik haat het op de Heere. Ik wil juiche en blijd wezen om een gunst, dat jou naar mijn ellende omzeggen, mijn niet achtsloegen, en mij net aan mijn vijanden uitleveren, maar mijn voeten de rom te joegen. Wees mij te willen, Heere, want ik ben in need. Mijn eeg is flauw van verdriet, mijn lippen verkwint van kommer. Mijn levensjaren vergenen in zuchtjen, van ellende bejouwt mij de kracht. De hele leer is mij stikken. Al mijn tegenstanders hunje mij nou. Mijn woordje ben ik een reden te schotholjen, en mijn goerkunde een aangries. Wat mij boeten zocht, rent bij mij wij. Ik rijd je in verriet als een derde. Ik ben als een verworden stuk ark, want ik jaar gans meesken moeskopjen. Een verschrikking aan alle kanten. Ze breiden plannen tegen mij uit, en binnen van doel mij het leven te benemen. Dochs haat ik het op jou, Heere, en ik denk maar, mijn God binnen jou. Mijn toekomst leidt in jou hand. Red mij uit de macht van mijn vijanden en vervolgers. Laat jou antlet oer jouw kinder luchtje. Jou mij uitredding troch jouw gunst. Laat mij net verschande staan, Heere, als ik roep. Laat haar verschande staan die het verkeerd binnen. Laat haar verstommen in het derde rijk. Lees de legers het zwaaien op, die het opspreken tegen de rechtvaardige, heegmoedig en verachtelijk. Hoe groot is de goedens die jouw meisken tatocht hebben, die het ontzag hebben voor jou, en die jou iepen bier maken hebben voor haar die het tafleg bij jou zitje. Jou verberg je haar in de skoelen van jouw aanwezigens, tegen de laster van de meisken. Jou haar beskoel in een hutte, tegen de aanvallen van de tongen. Heeg te prijzen is de Heere, want hij had wonderen goed gunstig geweest in de tijd van de benering. Al tocht ik in mijn mismoed, ik ben wij band uit zijn eigen wijd. Jou harken naar mijn lood smeekjen, doe ik aan jou raap. Haat het mij de Heere, je me gunstelingen alle jaren. De Heere is een hoeder, voor die het hem trouw binnen. Maar zweeslagers jou ter dubbelt en dwars haar leen. Steen sterk en liet je hem hert wis wezen, je me alle jaar, die op de Heere hoopje. Psalm 32 van David, een kunstig lied. Hoe gelukkig is de man wat de misdiet verjoen is, en waans zonde bedutsen waard. Hoe gelukkig is de menske wat de Heere de schuld net aanrekt, en in waans geest geen oneerlijkens is. Zolang ik het stilhouden, vervoel mij de leer, wilst ik lood beerde al den dag. Want nachts en dijs woeg jouw hand zwier op mij, mijn tongen verdroegen als in simmergittens. Mijn zonde maak ik jou bekend, mijn schuld verburg ik net. Ik zei, ik wil mijn misdieren voor de Heere belieden, en jou, de schuld van mijn zonde, ha jou verjoen. Daarom bidt elke gunsteling ta jou, in het tijd van de benering. Zelfs als loodbroers in de wettervloeden alles wijs spelen, ze zullen hem net benij komen. Jo binnen mijn skoele, jo hoed je met zijn benering, jo zette mij midden in de jubel om een verlossing. Ik wil die leren en de wijwezen die sto geen wast, die reeën wilst ik het eig oer die geen lid. Wees net als een wild hinder, als een muldier zonder verstaan, dat bannige worden mat met themen en bieteling, om het beest oors net bij die komt. De verkeerde menske had gans last, maar die op de Heere vertrouwt, goed gunstigens is een ring om hem heen. Verblijd je me in de Heere, en juich je, rechtvaardigen, jubel je alle jaren die op recht van hart binnen. Psalm 33. Jubel je, rechtvaardigen, om de Heere.
De oprochten voegen een lofzang. Loof je de Heere met de lieren, speel je voor hem op de ziensnaar. Zong hem een lied, een nijlied. Liet bij het jubeljen de snaren krachtig klinken, want het woord van de Heere is rucht. Kleren trouw binnen al zijn dieren. Hij houdt van rechtvaardigens en rucht, en van de Heere zijn gunst is de ierde vol. Troch het woord van de Heere is de hemel makke, troch de amme van zijn moele het hele hemelheer. Wetter stapelt erop te daam, vloeden leidt er vast in variëtkamers. De hele ierde mat ontzag hebben voor de Heere, en alle vraatbewenners matten voor hem beefje, want hij spreekt, en daar weet, hij gebeet, en daar stiet. De Heere veegt het berier van de volken aan de kant, hij regelt het betinken van de naties voort. Het reedsplan van de Heere bestiert de eeuwen terug, en de gedachten van zijn hart alle geslachten langs. Hoe gelukkig is het volk dat de Heere zijn God neemt, de natie die hem als erfskip kezen had. Van de hemel zocht de Heere del, en liet zijn eigen gaan oer alle mensen ben. Van het steed der ter wennet jouwt er acht, op alle bewenners van de ierde. Hij dit al haar herten vormen en al haar dwaan terugzocht. Geen koning wordt holpen troch sterke legers, geen held wordt redden troch grote kracht. Het is net weer dat het hinder de oorwinning brengt. Hoe grut zijn kracht ik wijze mij, het jouwt geen redding. De Heere, hij had het eeg op dit ontzag voor hem hebben, dit wacht je op zijn gunst. Dat er haar lippen redt van de deur, en haar lippen sparret in krappe tijden. Wie wacht je mij langst op de Heere? Hij is uw help en uw skild. Ja, blied is uw hart om hem, want wie vertrouwen op zijn heilige namen. Maar jouw gunst, Heere, oer uw wijze, lieke sterk als wie op jouw hoopje. Psalm 34 van David doet er hem dwielzinnig houden hier voor Abimelech, en die hem voortjagen en hij hem aanjaan koe. On een wij wil ik de Heere prijzen, al aan is mijn moele vol lof voor hem. Mijn hart en ziel verheerlje ik de Heere, liet de dimmenen het jere en blied wijzen. Meidje de Heere mij niet grut, mijn waar mat wie zijn namen verheegje. Ik zag de Heere en hij antwoordde mij, van al wat mij bang makke, had er mij redden. Die naar hem opzoeken, striel je van blijdschap. Haar gezicht zal net reed van schaamte worden. Als iemand in ellende roept, harke de Heere, en red hem uit al zijn beneringen. De engel van de Heere is een hoedjend leger, om harren die het ontzag voor hem hebben. Hij maakt haar vrij. Pruw en zoch hoe goed de Heere is. Hoe gelukkig is de man die bij hem schoelt. Have ontzag voor hem, heiligen van de Heere, want die het ontzag voor hem hebben, leie geen jermoed. Zelfs jonge leeuwen hebben wel honger en krapte, maar die de Heere ziekje hebben van het goede nooit te min. Kom zwannen, harkje naar mij. Ik zal hem leren hoe men de Heere tjenet. Waar is de man die het nocht aan het lippen had en dagen begeert om het ervan te nemen? Hoe het je dan die tongen voor het kweer, die lippen voor bedragerij? Geen aan kant voor het kwede en doch het goede. Strip je naar vrede en doch daar dien best voor. De Heere had een iepen eeg voor de rechtvaardigen en een iepen eer voor haar roepen om help. Maar de Heere wil van de kweermeesken niet weten en haar aandenken roeg het eruit van de ierde. Die oren rapen en de Heere harke. Uit al haar beneringen had er haar verlost. De Heere is bij de brutsenen van hart. Hij maakt het vrij die te briezelen binnen van geest. De rechtvaardige mij gans te lijden hebben, altijd raadt de Heere hem daaruit. Hij beschermt zijn hele lichaam, geen bonkje wordt er van brutsen. Het kweer van de verkeerde wordt zijn eigen deer, en die rechtvaardige hartje mat het daarvoor boertje. Maar de Heere verlost het lippen van zijn tjenners, die bij hem schoelje hoe net te boertje. Psalm 34 van David.
Heere, strijd tjen mijn bestrijders, vjocht je jou tjen mijn bevjochters. Griep het liedse en het grote skield en kom oerein om mij te helpen. Slinger je speer en bielen mijn vervolgers in de mitte. Zes tjen mij, ik ben dien uitredding. Let beskammen worden en verskande steen die het op mijn lippen verzoen hebben. Let te bek skrilje en bekaaid wij komen die het kweertje mij in zin hebben. Tjaf op een wien matte ze worden, een engel van de Heere mat haar delstjette. Let haar wij tjuster en glisterig wezen. Let de engel van de Heere haar nijs zitten. Zonder reden ha ze met te moek een net spant en een valkoele van mij groeven. Onverhoeds mij het verdjer door haar komen. Het te moek spande net mij haar zelfs vangen. Het verdjer ze mij er zelfs invallen. Ik zal dikwijls jubelen om de Heere, mij verblijd je om zijn uitredding. Al wat in mij is zal zeggen, Heere, wat is lik als jou, die de ellendige bevrijdt van die hem oermansk is, en de arme van die hem beroofje wil. Valske aankleiers gaan oerein, ze ondervregen mij oer dingen dat ik niet van weet. Ze verhielden mij goed mij kweer, en ik steen al heel alleen. Doch zie ik, doet zie wien het rouwkleed aan. Ik plege mijzelfs mijn vastjen. Mijn gebed stiek tjen mijzelfs. Als gang het om een vriend, ja om een broer. Ik roen daarheen, als rouwde ik om is mem. Onder de jiske en al heel verboeken. Maar zie binnen blied bij mijn val, en trop je geer, ze trop je tjen mij geer, kleer om te slaan, en ik weet van niet. Ze scoren zonder ophouden aan mij om. Ze genies geskeerlijk als ik verhudden word. Ze litten mij de tosken zien. Heer, hoe lang zullen jou dat aanzien? Ons koor mijn lippen aan haar kirchen, mijn nekken bestaan aan die leeuwen. Dan zal ik jou loofje in de grote geerkomsten, jou prijsje bij een manigte volk. Let de vijanden zonder reden net blied wezen om mij. Let de haters zonder oorzaak net om mij knip eegje. Want het is geen vrede dat ze van praten. En tjen de stillen in het land bedenken ze worden vol bedrog. Tjen mij scoren ze de molle iepen en roepen, mooi sa, dat have ik zelf zien. Heere, ik jou have dat zien. Blijf net doof. Heere, blijf net vier van mij aan. Word wekker en blijf wekker van mijn rechtszaak, van mijn pleitzaak, mijn God en mijn Heer. Doch mij rechtvaardig dat jou binnen, Heere, mijn God, en let haar geen wille hebben om mij. Let haar net denken, ha, we hebben uw zin, en net zeggen, we hebben hem terugslokt. Let haar mij waar beskammen worden en bekijkt wij komen, die het willen hebben om mijn onheil. Let haar al heel beskammen staan, verskande staan, die het zo uit de hechte tjen mij doggen. Maar let jubelje en blied wezen, die het mijn recht wenskje. Let haar jimmer aan zeggen, grut is de Heere, die het welwezen van zijn feind bedoelt. Mijn tonge zal jou gerechtigheid verkondigen, al de dag jou lof. Psalm 36 voor de dirigent van David, de tjener van de Heere. Als de zonde een verkeerde neem wat influistert, dan blijft er bij hem geen ontzag voor God oer. Want de zonde vlijkt te volle met hem om, dat er zijn schuld schen en haatje zoe. De woorden van zijn moeder binnen legen en bedrog. Wie is wezen en goed dwaan is er mij ophouden. Legens betinkt er op zijn sliepstee. Hij giet een wij op die het net doogt, en het verkeerde kat er net af. Jo gunst, Heere, is hemelheeg. Jo trouw rekt aan de wolken ta. Jo gerechtigheid is als hege bergen. Jo oordelen als grote oceanen. Meeske en beest vindt behaard bij jou. Hoe kostelijk is jouw gunst, Heere? Bij jou komen de meeske ben om haar te bergen in het skaat van jouw wjokken. Ze doggen haar te goed aan de oervloed van jouw huis. Jou litte haar drinken uit de stroom van jouw geniet. Bij jou is de bane van het leven. Troch jouw lucht sjoggen wie het levenslucht. Jou altijd weer gunst aan die jou kennen. En jouw gerechtigheid aan de oprechten van hart. Lit de voet van de hegemoedige mij net raapje.
en de hand van de verkeerde mij net slaan. Lang omlet binnen de kweermeesken vallen, delsmieten, zonder dat ze overeind komen. Psalm 37 van David. Word net oerstuur om kweermeesken, wees net oergunstig op dogeneten, want lieke gauw als ges binnen ze vertwarren, als het griene gewaaks sa verwiel je ze. Betrouw op de Heere en doch het goede, bewen je en bewijd je restig het laan. Vermijd je die ine Heere, hij zal die jaan wat dien hart begeert. Let dien wij op de Heere aankomen, betrouw op hem, hij maakt het varnwaar. Hij let dien geruchtigheid daagje als het lucht, en dien rucht striel je als de middagzinnen. Wees stil voor de Heere en wacht je op hem. Word net oerstuur als het een man mij rint die het verkeerde dingen in zin had. Let de lolkens gaan, en jou de niederen oer. Wees net vergriemen, daar komt neer als kweer van. Want de kweermeesken worden verdielgen, maar dit op de Heere hoop je, erf je de groen. Nog maar een wink en de verkeerde is er net meer. Do joust acht op zijn wenstee en voort is het. Dan worden de eermen de groenbezitters. Ja, zullen haar vermijd je in het volle heil. De verkeerde breidt kweer uit zijn rechtvaardige, en hij knarst zijn hem met de tosken. De Heere slacht mij sanien de spot, want die zocht de dij van zijn ondergang komen. De verkeerden loeken het zwet en spannen de bogen, om de eermen en de stumper te rijtjen, en aan te slachtjen die in rechte wij gaan. Maar haar zwet treft het eigen hert, en haar bogen wordt stikken brutsen. Beter het lietse beetje van de rechtvaardige als de grote bult van de verkeerde. Want die verkeerden worden de jerms brutsen, maar de Heere is de stieper van de rechtvaardigen. De Heere denkt om de dagen van de oprechten, en haar nijteem blijft altijd bestaan. Ze steen net voor schande in een minnetijd, en in dagen van honger zullen ze zaad krijgen. Maar de verkeerden komen grif om, en de vijanden van de Heere, als de pronk van de grijden vergenen ze vergenen als een rijk. De verkeerde borgt en betelt het net waarom, maar de rechtvaardige is goedwillig en goederjousk. Want die God zegenend worden de groenbezitters, en die hij vervlokt worden verdielgen. Hij jouwt stuur aan de voetstappen van een man. Hij stiepet waans wij hem aanstiert. Mocht sanien al vallen, hij blijft net lezen, want de Heere houdt hem bij de hand. Ieders wie ik een jongen, en nu ben ik een oud man, maar ik heb nog nooit een rechtvaardige verlitten zien, of dat zijn ben biddel je masten ontbreken. Hij kan altijd wel uitjaan en uitlenen, en daarom krijgt zijn ben ek een zegen. Mij het verkeerde, en doch het goede, dan meest je altijd wijnen. De Heere houdt om ons van recht, en hij verjeet zijn gunstelingen net. Kweermeesken worden voor goed uitroegen, en de ben van verkeerden verdielgen. Maar de rechtvaardigen zullen de groen bezitten, en daar eeuwig op wenjen. De moele van de rechtvaardige spreekt wijsheid. Zijn tonge praat rechte taal. In zijn hart is de wet van God. Zijn voetstappen binnen net wif. De verkeerde loert op een rechtvaardige en is erop uit hem te deeltjen. Maar de Heere jouwt hem net in zijn macht. Voor het recht liet er hem het pleit net verliezen. Hoop je op de Heere, houd die aan zijn wij. Hij zal die verhegen en die de groen in bezit jaan. En bij het verdielgen van de verkeerden zulst ook tasjen. Ik zeg dat een vrede tiran hem ontjoeg als een waakzende beem. Ik kwam der langs en zocht, hij wie wij. Ik zocht hem, maar hij weer neer te vinden. Denk om de oprechte en zocht naar de vromme. De eind van die man is vrede. Maar de zoenders worden mijen waar verdielgen. En de eind van de verkeerden is ondergang. De uitredding van de rechtvaardigen komt van de Heere. Hij is haar steens in tijden van nood. De Heere helpt haar en liet haar ontkomen. Hij liet haar ontkomen en jouwt uitredding, want ze ziet je haar aflegt bij hem.